We leven in een tijd waarin de veranderingen elkaar snel opvolgen. Zo zien we ook in de financiële wereld de aandelen- en rentekoersen van dag tot dag fluctueren, met alle gevolgen van dien. Dit geldt ook voor de pensioenen. We hebben te maken met allerhande risico's en wat de toekomst ons brengt is onzeker. In deze tijd is het meer dan ooit belangrijk de risico's af te wegen, bewuste keuzes te maken en de regie te nemen om ons klaar te stomen voor de toekomst. Maar hoe doet u dat in de praktijk? In deze masterclass gaan we in op de risicomanagementvraagstukken waar u voor staat. Pensioen is het beste vergelijken met een huishouden. Zo heb je de inkomsten en uitgaven, moet het geld beheerd worden en heb je te maken met de onderlinge verhouding tussen de deelgenoten van het huishouden. De risico's in een dergelijke setting zijn herkenbaar. Stel de een verzorgt het inkomen en de ander geeft het uit. Plaats een paar kinderen in het beeld en het spanningsveld is compleet. Een pensioencontract kent dezelfde ingrediënten, waarbij de onderlinge verhouding tussen de deelnemers en de overtuigingen ten aanzien van beleggingen bijeengebracht moeten worden in een contract. De daadwerkelijke invulling van het huishoudboekje is zeer divers. Risicomanagement is een kwestie van afstemmen van inkomsten, uitgaven en beleggingsbeleid op dusdanige wijze dat er een faire invulling tot stand komt voor alle belanghebbenden en waarbij men zich bewust is geworden van de mogelijke risico's. De specialisten van Deltroid helpen om de wensen en risico's van relatie in kaart te brengen. Hierbij worden de risicomanagementvraagstukken van het huishouden geïnventariseerd. Kortom, er wordt antwoord gegeven op de vraag hoe je de regie in handen kunt nemen. Uit de inventarisatie blijkt dat er in dit huishouden 1500 actieven, 1200 slapers en 200 gepensioneerden zijn. De dekkingsgraad is zo ongeveer 110%. Daarnaast moeten we rekening houden met een premiestelling gelijk aan 20% van de pensioengrondslag. En er wordt gevraagd om het renterisico dicht te zetten. Daarbij is het verzoek om indexatiecapaciteit te creëren door aandelenrisico te nemen. Maar bovenal is er streven om de nominale pensioenen zeker te stellen. Als we de kenmerken van het huishouden hebben geïnventariseerd, gaan we concrete oplossingen uitwerken voor onze relaties. Uit de markt vernemen wij dat veel partijen, net als in dit huishouden, worstelen met de vraag hoe ze om moeten gaan met het aandelen- en renterisico. Onze relatie wil van het renterisico af, omdat ze het nominale pensioen zeker wil stellen. Daarbij gelooft ze niet in de meerwaarde van het renterisico als bron voor het maken van rendement. Het renterisico kan worden geëlimineerd door replicatie, oftewel het nabootsen van het verwachte kaststroomverloop van de nominale pensioenen. Dit repliceren is gecompliceerd en daardoor lastig uit te voeren voor veel klein en middelgrote pensioenfondsen. Een goed alternatief is om de beleggingen buiten de deur te brengen. Deltaloid biedt hiervoor de kaststroommatch. Hier ziet u een voorbeeld kaststroomverloop van verwachte pensioenuitkeringen. In het begin nemen de uitkeringen toe doordat steeds meer deelnemers pensioneren. Vervolgens nemen de uitkeringen af door toedoen van sterfte. Ter illustratie van het kaststroommatchen kijken we in dit geval alleen naar opgebouwde aanspraken. Het is natuurlijk ook mogelijk om toekomstige nominale pensioenopbouw of inflatiecorrecties te betrekken in de match. Bij kaststroommatchen is het streven om een beleggingsportefeuille te vormen waarbij het kaststroomverloop uit de beleggingen zo nauw mogelijk aansluit bij het kaststroomverloop van de verwachte pensioenuitkeringen. Hier ziet u een veel voorkomend kaststroomverloop van een obligatieportefeuille. Er is een overschot aan kortlopende kaststromen en weinig of geheel geen kaststromen met een lange looptijd. Er is duidelijk een flink rentegat aanwezig. Het rentegat kan men zelf proberen op te lossen door zogenaamde swaps aan te gaan. Hier ziet u het effect van het aangaan van een enkele swap. Het overschot aan kortlopende kaststromen wordt gecompenseerd door een kortlopende lening te ruilen voor een langlopende lening. Om te komen tot volledige replicatie van het verloop van de pensioenuitkeringen is een portefeuille met meerdere swaps benodigd. Deltaloid kan een beleggingsportefeuille aanbieden waarvan het kaststroomverloop per relatie identiek is aan haar eigen verwachte kaststroomverloop van de pensioenuitkeringen. De relatie heeft met de kaststroommatch bij Deltaloid de zaken goed geregeld tegen een gunstige prijs, zonder zelf een gecompliceerde beleggingsportefeuille in te richten. Nu zullen we kijken naar een ander risico. Relatie wil namelijk aandelenrisico nemen voor het creëren van indexatiecapaciteit. Hierbij streeft ze naar een uitgemeten risicobeleid, waarbij wordt gewaarborgd dat ongeacht de ontwikkeling van aandelenkoersen ten alle tijde het nominale pensioen kan worden nagekomen.
Een passende oplossing is om een beleggingsdepot in te richten met daarbij vooraf afgesproken managementacties. Deze managementacties werken als volgt. Indien de dekkingsgraad onder een bepaalde drempel zakt, moet een managementactie genomen worden. Of men stort bij, of er wordt een restrictie doorgevoerd waarbij de risico's worden teruggebracht door de nominale pensioenen te matchen. Indien de dekkingsgraad stijgt, ontstaat de mogelijkheid om aandelenrisico uit te breiden. De frequentie van het beoordelen en doorvoeren van managementacties worden ingevuld naar gelang de wensen van relatie. Dit kan bijvoorbeeld 1 keer per jaar zijn. Ter dekking van het reeds beperkte risico op een dekkingsgraadtekort kan relatie een dekkingsgraadgarantie mee verzekeren. Hierbij wordt op einddatum van het contract een mogelijk dekkingstekort teniet gedaan door een dotatie van de verzekeraar aan het beleggingsdepot van relatie. Deltaloid hecht veel waarde aan het opstellen en volgen van vooraf opgestelde managementacties, omdat deze bijdragen aan de transparantie van het beleid en onnodige passiviteit voorkomen bij het voordoen van risico's. Hierin bieden wij maatwerk waarbij we met relatie bespreken wat de wensen zijn. Uiteindelijk gaat het om het vinden van de juiste balans tussen het behouden en elimineren van risico's. Er bestaat duidelijk niet 1 uniforme oplossing. Daarom brengen we bij elke klant opnieuw samen de specifieke situatie en bijbehorende risico's en wensen in kaart. We bieden instrumenten om de regie te nemen en bewust met de risico's om te gaan. Daarbij denken we met u mee over passende constructies om de risicomanagementdoelstellingen voor het huishouden te bereiken.